Op een dag zei de leugen tegen de waarheid: laten we samen een duikje nemen in het bronwater, want die is erg lekker. De waarheid, nog steeds achterdochtig, testte het water en ontdekte dat het echt lekker was. Dus hebben ze hun kleding uitgetrokken en gingen ze naakt zwemmen. Maar plotseling sprong de leugen uit het water en vluchtte gekleed in de kleren van de waarheid. De waarheid klom woedend uit het water om haar kleren terug te halen. Maar toen de wereld de naakte waarheid zag, keken ze weg met woede en minachting. De arme waarheid keerde terug naar de bron en verdween voor altijd terwijl ze haar schaamte verborg. En sindsdien gaat de leugen de wereld rond, verkleed als de waarheid. En de samenleving? Wat dacht je? Die zijn erg blij, omdat de wereld geen verlangen heeft om überhaupt de naakte waarheid te kennen. Gewoon, pinsen.